Oh. Nou, we worden in ieder geval goed belicht. Ja, ja. Spannend. Ik ben heel benieuwd. Wat betekent gelaagdheid voor jou? Diepte, ervaring, iets te vertellen hebben. Zo leuk, omdat het voor ieder voor mij echt anders is. Want voor mij is het meer van dat iedereen aan de oppervlakte... Ja, je ziet iemand aan de oppervlakte. Mm-hmm. Ik zie je als een prachtige man. Mooie make-up, alles. Maar je hebt echt een verhaal. Iedereen heeft een verhaal of zo. Ja. Dat zie ik meer als gelaagdheid. Ja, aan de oppervlakte. Je ziet dit. Ja. Maar wat zit er nog meer onder? Precies. Bijvoorbeeld? Dit zijn leuke vragen, want dan moet je erover nadenken. Hoe denk je dat de buitenwereld jou ziet? En hoe zou jij jezelf omschrijven als ware zelf? Ik ben nooit echt bezig met wat mensen van me denken. Nee? Eerlijk? Ja, eerlijk. Ja, echt eerlijk. Ik denk altijd van ja, ik ben gewoon mezelf. Maar als ik mezelf moet omschrijven dan in één woord? Nou, ik zou echt niet weten. Weet jij hoe je moet beschrijven in één woord? In één woord? Ik ga kijken. Nou meid, ik heb heel wat woorden denk ik. Ja. Ja, creatief, gewoon lief, zacht, oprecht, eerlijk. Dat is geen één woord. Nee. Maar dat zijn heel veel woorden. Gewoon samen één lange trein en dan is het goed. Ja. Nou, weet je hoe de buitenwereld mij ziet? Ja. De buitenwereld ziet wat ik hun wil laten zien. Hmm. Zij zien mijn creativiteit, ze zien in mijn drag bijvoorbeeld de perfectie in de details en de artistry daarvan. Maar ze zien niet hoeveel werk daar bijvoorbeeld in zit. Eigenlijk zien ze alleen maar het eindproduct. Omdat alles zo op Instagram zo perfect lijkt en ik alles behalve perfect ben, dat het af en toe misschien een beetje het onbereikbaar lijkt. Ja. Dat als mensen mij ontmoeten, dat ze denken van oh, je bent eigenlijk gewoon een hartstikke lieve jongen. Een hele zachte jongen. En je lijkt op social media, lijkt je zo'n bitch. Ja. Zit je daar echt zo? Ja, of zo dit streng. Ik heb trouwens nagedacht over mijn woord. Ik kan ook niet één woord uitkiezen. Nee, meerdere woorden dan toch? Ik vind het heel irritant om over mezelf dat soort dingen te zeggen, maar... Dat mag nu. Dankjewel. Ik denk toch wel genereus, empathisch ook wel. Ik wil heel erg altijd er voor mensen zijn en ik kan ook best wel goed in mensen inleven. Ik vind het altijd belangrijk om van twee kanten te zien, verhaal. Is het iets dat je heel erg vanuit huis hebt meegekregen? We hebben sowieso wel altijd dat we open moeten zijn. We hebben, weet je wel, gewoon gesprekken voeren erover. Niet ergens heel erg mee zitten, wat ik wel heel veel doe. Ik hoop altijd alles op. Mm-hmm. En dan op een gegeven moment is het dan komt alles eruit. En dan moeten de mensen er maar mee dealen. Dat is echt een hele slechte eigenschap. Mm-hmm. Maar als ik open moet zijn, dan ben ik wel gewoon echt een open boek. Kan je me alles vragen. Nu, dat belooft heel veel goed voor vandaag, denk ik. Als je zo'n open boek bent. Zitten wij hier opeens huilend. Ja. Nee, dus dat. Is er een plek of omgeving waar jij helemaal jezelf kunt zijn? En hoe ziet die er dan uit? Ja, sowieso bij mijn thuis. In mijn eigen huis natuurlijk. Bij mijn vriendje. Bij mijn moeder thuis. En ook de community. Ja. De community, dat is de plek waar ik echt mezelf kan zijn en waar ik mezelf ontdekt heb als persoon. Yeah. Dus dat is wel voor mij een safe haven, een veilige plek. Snap ik heel erg dat je gewoon je mensen hebt gevonden waar je helemaal jezelf kan zijn. Komt allemaal goed. Je moet uiteindelijk gewoon misschien verhuizen naar de grote stad. Vind gewoon de mensen, je tribe, om je daar gewoon jezelf mee te voelen. Heb je dat wel gehad dat je inderdaad vroeger echt totaal niet jezelf kon zijn? Oh ja, absoluut. Ja? Ik woon hier in Hilversum. Ja, hier vlakbij. Ja, echt op een kakschool. Ja. En ik was volgens mij ook de enige Latino op die school. En ook nog eens gay. Dus ik was vaak wel even het pispaaltje eigenlijk. Ja. Ik had een vriendje in Amsterdam wonen. En dus ik was heel vaak in Amsterdam. En uiteindelijk moest ik gewoon de beslissing maken om gewoon naar de grote stad te gaan. En daar heb ik mezelf echt leren kennen. Ik heb niet echt een plek, maar ik heb inderdaad met mensen. Met vrienden en familie wel. Mm-hmm. Eerlijk, sommige dingen zeg ik net meteen niet tegen mijn ouders. Yeah. Dus ik denk dan toch wel mijn vrienden. Heb jij een levensles, motto of quote waarmee je anderen wilt inspireren? Iets wat ik heel vaak zeg is, komt goed. Naar de positieve kant kijken van alles. Ik denk dat, maar het is niet heel inspirerend of zo. Nee, maar wel, maar het is wel gewoon... het kan jezelf gewoon toch wel helpen. Ja, precies. Als je het even moeilijk hebt en altijd positief erin te staan. Ja. Het komt goed. Maar mijn ouders en mijn broertje en zusje, die maakt altijd grappen over. Want ik zei echt wel heel vaak, nee, maar het komt goed. Ja. Nee, het is oké, maar het komt goed. En het is van, het komt goed. Ja, het komt wel goed. Dat weet je helemaal niet. Echt zo, nee, het komt gewoon goed. Ja. Nee, dus dat. En jij?
Ik zeg dat heel erg vaak. Dat als je echt jezelf durft te zijn, als je op dat punt komt in je leven, dat is eigenlijk het grootste cadeau wat je jezelf kan geven in je leven. Uiteindelijk ben ik gaan doen wat ik echt leuk vind om te doen. En dat heeft me veel gelukkiger persoon gemaakt. En dat is voor heel veel mensen nog niet heel vanzelfsprekend helaas in deze tijd. Ja. Is er iets wat je graag zou willen delen, wat niet veel mensen van jou weten? Ik denk een ding die niet heel veel mensen van mij weten is dat ik van mijn 12e tot 18e in de jeugdzorg heb gezeten. Echt? Ja, weet je, mijn moeder werd ziek. Die moest opgenomen worden in een ziekenhuis. Wij waren illegaal ook in Nederland. Dus wij raakten eigenlijk alles kwijt, huis, alles. En ik heb er nooit op teruggekeken van, oh, wat was het moeilijk, oh, wat was het kut. Natuurlijk, het was niet leuk, maar ik heb op die manier wel geleerd hoe ik me snel moet aanpassen in bepaalde situaties. Het was niet makkelijk, maar het heeft me wel gemaakt tot de persoon die ik ben vandaag. Ook al was het echt een moeilijke tijd, waarschijnlijk. Toch nog steeds naar het positieve kijken. Zeker, weet je. Ik zeg altijd van don't be a victim, be a survivor. Van denk gewoon vooruit en denk gewoon positief. Een positief mindset, komt goed. Komt goed, ik ging net zeggen, komt goed. Is er iets zeg maar, wat mensen niet van jou weten, wat je wel graag zou willen delen? Ik weet het niet. Ja. Ik ben een prinses. Ja, oh my god, surprise. Nee. Ja, ik weet niet. Weet ik echt niet. Nee. Denk er maar over na. Ja, ik ga er zo op terug. Hoe ziet voor jou de ideale wereld eruit? Ik weet gewoon dat ik vroeger al zei van, ik wil een wereld zonder ongelijkheid tussen mensen. Ja. Dat mijn ouders dan zeiden inderdaad van, ja, maar dat is heel moeilijk. En ik kreeg zo, nee, maar dat wil ik. Terwijl ik helemaal niet die ongelijkheid voelde vroeger. Ik woonde in Brussel, ben ik opgegroeid. Mm-hmm. Allemaal nationaliteiten. Mijn beste vriendin was een Libanese familie, Marokkaanse familie. Het maakte allemaal niet uit. Letterlijk. Nee. Niks. Ja. Ik wil gewoon geen ongelijkheid. Nee. En jij, je ideale wereld? Nou, ik moet me daar eigenlijk wel bij aansluiten. Als er iets is waar ik niet tegen kan, is de ongelijkheid. Ik merk dat ik daar echt mijn haren recht van overeind gaan staan. Ik vind het zo afschuwelijk om zoiets te zien. Het is eigenlijk heel jammer dat het nog steeds, dat we dan nog steeds ervaren eigenlijk in Nederland en in de wereld. Laat elkaar lekker gewoon. Letterlijk, laat elkaar leven. Laat elkaar leven. Gewoon met rust. Ja. Laat elkaar gewoon in hun waarde. En ze van, hoe moeilijk kan het zijn? Ja. Ik heb wel echt heel veel vertrouwen in de nieuwe generatie die nu opgroeit, zeg maar. Ik weet niet of wij het wel gaan meemaken. Precies. Maar ik hoop in ieder geval wel dat als wij ouder worden later, dat we wel kunnen terugkijken van, oh, we hebben wel hele grote stappen gemaakt. Ja, hoop ik ook. Oeh, dit is een hele leuke vraag. Oké. Okay. Wat betekent zelfexpressie voor jou? Complete vrijheid. Ja. Zelfexpressie, dat was voor mij ook niet heel erg vanzelfsprekend. Dus ik wilde eigenlijk altijd de stoere homo zijn, zeg maar. Mm. Want ik dacht, ja, ik ben al homo. Ik wil niet zeg maar dat mensen mij heel zwak vinden of een mietje of whatever. Mm. En dat was natuurlijk ook een hele andere tijd. En uiteindelijk werd ik ouder en toen begon ik me eigenlijk veel meer te doen wat ik echt leuk vind. En dat is zelfexpressie. Want je begon creatiever te zijn in make-up en uiteindelijk ook met drag. Yeah. En uiteindelijk heeft dat me gewoon gemaakt tot de man die ik ben vandaag. Ja. Hoe gek het ook is dat ik mijn drag daarvoor nodig heb gehad. Ja. Ik heb in mezelf hele andere kwaliteiten ontdekt die ik anders wellicht niet ontdekt zou hebben als ik gewoon nog steeds zeg maar in die mindset zat van toen. Ja. En voordat ik iets fout zeg, maar hoor je dan dat mensen je nog wel als een vrouw aanspreken of als een man? Het zou wel heel fijn zijn als ze gewoon zij zeggen, maar als ze hij zeggen, denk ik, oh nou goed, oké, misschien is het toch niet helemaal goed gelukt, weet je, ik zit in mijn eigen fantasie, maar ik denk van, dus dan, dan draai ik me om, ik zeg, nee, doei. Nee, je had het niet tegen mij. Het boeit me eigenlijk niet zoveel. Ik en mijn vriendinnen, kijk, dat zeg ik al, ik en mijn homo-vrienden, noem elkaar gewoon vriendinnen en zij, weet je, dat maakt allemaal gewoon niet uit. Goed. Nee, don't worry. Welke vooroordelen hebben mensen vaak over jou? Of gehad in het verleden? Ik krijg dan soms berichten van wat ik zei. Ik had totaal niet verwacht dat je zo open zou zijn. Mm-hmm. Of als ik ze in het echt zie, dan is het van, maar je bent zo normaal. Mm-hmm. Dus ik dacht zo, maar wat had je verwacht? Dat ik daar een beetje rondloop zo. Wat? Ik bedoel, wat? Ja, letterlijk hi. Nee, inderdaad dat ik denk van, waarop is dat gebaseerd? Ik denk omdat bijvoorbeeld, als ik het over het Koninklijk Huis mag hebben, ze zijn heel erg ontoegankelijk. Ja, dat. Je ziet ze nooit. En jij bent denk ik de eerste die wel zeg maar zo naar voren treedt en juist wel heel toegankelijk is. Dus ja. En jij?
Ja, ik denk een beetje hetzelfde inderdaad. Ja. Mensen denken vaak, oh, het is ontoegankelijk ook. Ja. En dan ontmoet ze me echt als ik in een show geef of whatever, of ik ben in het veld te zien. Denk ze, oh, je bent eigenlijk gewoon heel erg leuk. En weet je, van ik ben echt niet, ik geef je gewoon een knuffel of een kus. Of, ja, weet je, van ik ben eigenlijk ook gewoon een hele normale, jonge dame. Goeie. Ja, ja. Welke kant of laag van jezelf ben jij het meest trots op? Ja. Met creativiteit. Ja. Om creativiteit te laten zien, dat heeft mij tot een gelukkige mens gemaakt. Ja, dat is de laag waar ik het meest trots op ben. Laagheid voor mij, ik denk door zelfs, door misschien het commentaar van buitenaf, nog steeds niet te boeien. Ik ben echt, ik weet niet waarom, maar het doet me zo niks. En ik vind het heel knap aan jou dat je dat echt zegt. Ik zei net tegen, is het echt zo? Ja. Want ik denk altijd van, mensen zeggen heel vaak van, het boeit me niet wat andere mensen van me denken. Maar ik denk, meestal diep van binnen, is het misschien een beetje zelfbescherming dat je dat zegt. Maar ik zeg het ook heel vaak. En het boeit me vaak ook niks. Maar als het bijvoorbeeld dan wel gebeurt een keer, dat ik op straat word nageroepen van, hey, vieze homo. Dan moet ik eerlijk zeggen, het doet me wel wat. Ja. Maar ja, het is dan even, even slikken en doorgaan. Ja. Ik schud het heel snel van me af. Maar het doet me wel wat. Ja. Ik kan nog wel herinneren dat mensen iets dingen tegen me zeiden. En ik heb ook nog wel dat ik ook dacht van misschien is het gewoon bescherming. Maar het doet me letterlijk niks. Nee, maar dat is goed. Vooral op jouw leeftijd dat je al zo verzekerd bent. Ja. Goed zo. Thank you. Ja. Thank you. Heb je het gevoel gehad dat je wordt beperkt om jezelf te kunnen en mogen zijn? Toen steeds meer mensen gingen volgen en toen ik wel steeds merkte, ik zit echt wel onder een vergrootglas. Mm-hmm. Dat ik toen wel misschien dacht van, ik moet wel heel erg gaan opletten op wat ik doe en zo. Maar dat heb ik ook best wel snel losgelaten. Ik dacht van, waarom zou ik eigenlijk? Ja, weet je, ik let natuurlijk op wat ik doe. En ik heb, weet je, mijn familie en zo, mijn ouders die me gewoon daarin helpen ook wel. Mm-hmm. Maar totaal niet dat het echt, ze laten me ook die vrijheid. Maar het zijn wel gewoon sommige dingen. Word je in de gaten gehouden met wat je doet? Nee, totaal niet. Nee. Oh, fijn. Heb je het gevoel gehad dat je wordt beperkt om jezelf te kunnen of mogen zijn? Nou, ik heb dat inderdaad vroeger wel gehad. Ja. Natuurlijk toen ik hier in Hilversum woonde. Bijvoorbeeld make-up, dat is iets wat ik altijd erg leuk vond. Maar ik durfde dat nooit echt verder te trekken. Omdat ik niet zeg maar die cliché-homo wilde zijn. Ik had echt heel veel last van inner homofobie. Ik kon nog niet helemaal accepteren van hoe ik eigenlijk echt was van binnen. En ik dacht, als ik make-up artist word, wat gaat mijn familie daarvan vinden? Wat gaat mijn omgeving daarvan vinden? Ben ik echt, zeg maar, die homo? Ja, ik beperkte mezelf eigenlijk daarin. Ja. Om te zijn wie ik wilde zijn. En nu, hedendaags, ben ik eigenlijk gewoon altijd op mijn hoede. Ik ga nooit helemaal in drag, zeg maar, op straat. Nee. Weet je, ik heb echt een, wel mijn gezicht er nog op, maar dan echt in een M&M kostuum, zeg maar, met mijn koffers en een hoodie. Ja. Weet je, dat ik maar onherkenbaar ben. Gebeuren. Je kan niet helemaal vrij uitlopen. Nee, schat, nee. Het is zo vaak gebeurd in Amsterdam dat collega's van ons, of niet eens drag queens, maar ook gewoon jongens die gewoon queer zijn, gewoon in elkaar geslagen worden. Je weet nooit wanneer het kan gebeuren en dat risico wil ik gewoon niet lopen. Nee, niet lopen, nee. Ik, nee. Dan heb ik iets zoveel betaald. Je denkt, ja, let's go. Wow, maar dat het gebeurt, kan het niet geloven. Ik vind het echt inderdaad, let people be. Ja. Letterlijk. Hoe moeilijk is het? Waar komt die agressie vandaan? Ja. Het heeft vaak met hun eigen onzekerheden te maken. 100%. Het is alleen maar zelfprojectie. 1000%. Ja. 1000%. Ja. Dus als het toch gebeurt, denk ik van, ach, jij zit zo in de knal met jezelf. Gaat het goed, liever? Het gaat oké. Ja, maar ja, sorry, heel stom om te zeggen, maar het is dan echt, het ligt echt zo aan jezelf. Dan gaat er gewoon iets niet mis, niet goed in je hoofd. Nee, dat klopt. Nee. Laatste vraag. Mm-hmm. Wat is het meest belangrijke advies dat je hebt gekregen en van wie? Ik vroeg een keertje aan Bianca Del Rio, dat is de winnares van RuPaul's Drag Race seizoen 6. Ben jij niet zenuwachtig als je het podium op moet, zeg maar? Of wat doe je dan? En zij tegen mij, schat, je moet het gewoon voor je zien. Die mensen die poepen en plassen gewoon ook. Ja. Weet je wel? En probeer het gewoon echt voor je te zien. Ja. Dan valt het eigenlijk al meteen weg. Ja. Ik vind het heel moeilijk om echt van die precieze zinnetjes te onthouden. Mm-hmm. Maar ik heb wel gewoon echt van mijn ouders meegekregen, behandel iedereen gelijk. Waarom zou je mensen buitensluiten? Ja, omarm mensen. Ja. Dus ik denk, dat is wel iets wat ik gewoon heel erg meeneem eigenlijk. Nou, was gezellig, liefie. Ja. Ik ga de cup in. Nee, Eloise, het is een
Ja, ontzettend grote eer om je te ontmoeten. Ik wou net hetzelfde zeggen. Ja, ik vond het echt heel erg leuk om je beter te leren kennen. Ja. En we gaan iets heel erg moois van maken. Het was echt een eer om jou te ontmoeten, jouw verhaal te mogen horen. Dankjewel. We wonen allebei in Amsterdam, dus laten we een keer lekker op de wijn gaan. Sowieso. Ja. Nee, dat gaan we doen.